Ludovic is een wat zonderling figuur die zichzelf alleen verliest in lange monologen. Hij is heel belezen en uiterst verstandig, maar net daardoor geeft hij vaak een pedante indruk. Hij vindt moeilijk aansluiting bij mensen, wat versterkt wordt door zijn psychosegevoeligheid. Tijdens zijn studentenleven ontmoet hij Suzanne. Als levenspartner van de mysterieuze Ludovic zijn haar toekomstverwachtingen aanvankelijk heel hoog. Maar zal het huwelijk met haar psychiatrisch belaste man stand houden? Ludovic draagt immers een groot geheim met zich mee. De Treurwillig is een fictief verhaal gebaseerd op dramatische gebeurtenissen uit de realiteit. Een verhaal waarin Jeroen Follens het levensverhaal neerpint van een man met ernstige psychiatrische problemen. Nu verkrijgbaar in de boekhandel en online.